Ja, klopt die afbeelding op de t-shirt eigenlijk nog wel? Ja, die blijft kloppen. Dat is gewoon een leuk speeltje. En ja, een helikoptertje en een leuk speeltje. Dus ja, ik zou niet weten. We hadden de schoenen erop kunnen zetten. Die hebben we, die shirts hebben we. Maar we denken eerst maar eens even kijken hoe de hit gaat lopen. En dan zou het best kans dat we shirts maken met schoenen erop. We hadden er ja, wel een hoge verwachting van, eerlijk gezegd. Want we hebben hem een paar keer getest. Ja, super goed. Dus ja, en de verwachting is eruit gekomen. Tom? Ja, het is wel echt een ouderwetse Gebroeders Kooplaat, vinden wij zelf. Gas erop. Het is Bote Anna, Toeter om Waarschuwing, Tringeling, Parachute. En dit is ook weer zeg maar zo'n soort liedje. Heel goed gevoel van. En we krijgen ook uit het buitenland al heel goede berichten. Dus het kan zomaar zijn dat we hem straks in Duits gaan doen. Ze hadden nu die shoe aan of zo, weet ik veel. Gisteren hadden we een feest op een visserijfeest. De Breskers waren allemaal jeugd. En die waren al een beetje aan het springen geweest. En die gingen spontane shirts uitdoen. Dus misschien we roepen de mensen op of shirts of schoenen. Dat mag allemaal. Of stoelen de lucht in. Alles kan met die plaat. Ja, het leuke is, die mensen verzinnen zelf de trends allemaal. Hè? Dat doen wij niet. Wij proberen een liedje te maken waar we iets proberen uit te lokken, zeg maar. En als er eenmaal iemand ergens mee begint, dat is natuurlijk wel heel erg leuk. 2012, wat gaat dat de Gebroeders Co brengen? Ja, 10 jaar sowieso, 10 jaar. Ik heb een toeter op een waanscooter. We gaan misschien, ja, dat zijn we nog aan het onderhandelen. We gaan sowieso alle liedjes maken voor een jeugdfilm. En het zou natuurlijk mooi zijn als dat dan de lieder van die film zou worden, het hoofdliedje. Maar ja, we blijven gewoon aan de gang. Het is het rare van ons, wij weten nooit van tevoren wat we precies gaan doen. Adrie van den Berg van onze platenmaatschappij, die af en toe was helemaal stapelgek van ons. Maar dan hebben we een plan en dan gooien we ineens in de prullenbak komt er weer iets nieuws. En kijk, Gerard is heel creatief. Het kan zomaar ineens gebeuren dat we volgende week weer een nieuw idee hebben. Of het kan zomaar misschien wel weer een half jaar duren, dat weet ik niet. We proberen wel, denk ik, die alleen maar schoenen aan doortrekken naar de carnaval. En ja, als alles goed is, zit er ook een songfestival liedje aan te komen. Dus ja.